ik ben het Prodigy. Ik hoop dat jullie het leuk hebben. Ik ook. Lekker wachten op troops, net als mij, want ja, ik heb een beetje boost de kazernes. Maar dat doen we in een andere episode. Dat gaat in ieder geval heel snel. Dus snel even, ik ga even uitleggen waarom ik dat boost. Een boost kost maar 10 gems. En je kan het tijdens 2 uur boosten en dan gaat het 4 keer sneller. Je kan het ook doen natuurlijk voor Boosschutterskoning en Barbarenkoning. En zo kan ik 4 keer meer in 2 uur aanvallen. Dus dat wordt echt veel beter. Voor 10 gems, dat is eigenlijk best wel niks eigenlijk. Dus ja, zo wordt het heel snel. Je kan zien, weer een troep. Maar ja, we zijn hier omdat we doorgaan met onze serie. One troop only aanval. Dus ik heb Valkyries en minions. Vandaar door de Valkyries, straks doen we de minions. Dus we beginnen maar. Ja, het is echt een heel mooi aanval. Ik had het iets mooier verwacht, maar ja. Nee, ik had het lelijker verwacht, maar kijk maar. Dus, ik ben hier met de queen en de koning proberen een paar buildings uit te schakelen. Net als normaal, de Boosschutterkoning doet het lekker. En ik had de koning nodig met zijn spreuk. Maar het deed best wel ook goed. Je ziet hier dat ik mijn eerste Valkyries aanvalt. En voorzien dat nog niet weten, Valkyries zijn schadebied. Dus je kan zien, ze proberen altijd tussen 2 buildings. En proberen zo altijd 2 buildings tegelijk. Je kan hier zien, iets beter. Dus je kan echt zien, ze verwoesten alles. Kijk zo snel dat die muren allemaal kapot gaan. Dus ja, je kan hier zien bijvoorbeeld, Valkyries die vouwen en de muren en de elixierpompen tegelijk. Valkyries ook die lopen tussen 2 buildings in. Dus eigenlijk, ze gaan nooit 1 building alleen aanvallen. Ze proberen altijd te lopen, bijvoorbeeld hier. Dus in plaats van in één keer de town hall gaan ze direct op de elixir, zodat ze dubbel schade kunnen hebben. Daarom is dat een van mijn lievelingstroeps. Nee, eigenlijk kan jullie niet leren. Voordat dacht ik dat Valkyries heel slap waren. Maar het lijkt dus dat ze echt heel sterk. Kijk ze aan, jongens. Kijk ze aan, dames en heren. Dus ja, hier probeer ze nog wat buildings uit te schakelen. Daar gebeurt er niet veel. Hier wel, dus ja. Je kan zien, Valkyries, heel simpel. Eigenlijk, waarom zijn ze in het schadegebied? Omdat ze bijlen hebben en ze draaien gewoon rond. Dus je kan zien, 1 Valkyrie tegen 1 Archer, tegen 2 Archer Towers. Ze wint makkelijk tegen 1 en probeert te rennen, maar is dood. Doet ons een mooie 75% met 2 sterren, 19 trofeeën. En toen ik vanochtend opkwam, zag ik ineens dat ik 250 trofeeën heb gewonnen. Dankzij defense, verdediging. Dus jullie kunnen hier zien, kijk eens hoeveel. Eigenlijk het zijn alleen maar mensen die me met 1 troep aanvallen. Hier heb je bijvoorbeeld met meerdere, maar ze hebben toch verloren. Dus ja, ik heb heel veel gewonnen. En dus dan zit ik in kristal 3 voor zo'n die het wil weten. Dus probeer echt naar kristal 3 en 2. Je ziet plunderbonus. Dus ik ga proberen echt naar kristal 2. Want 200.000 elixir is niet slecht. En 150.000 in elixir is ook niet slecht. Dus ik hoop dat jullie het leuk vonden. In ieder geval. Dus we doen nou even de minion rush, want het was een fail. Dus ja, het worden 2 rush in 1. Het was een fail, je kan zien, maar 33%. Ik wist aan de kant dat het een fail ging zijn, want ik haat minions. Dus best wel super bas, om te vallen. Ik drop gewoon overal de minions. Die droppen er 30, dus ja, ze pakken al de buildings uit. Tonnetjes is goed. En dus ja, hier pakken ze die Archer Tower, kanonnen. Maar ze zijn hier allemaal dood door die raketlauncher. Dus ik drop er nog meer. Maar dat was best wel dom van mezelf. Omdat ik zie daar dat die Wizard Towers maar 3 shots nodig hebben om minions te doden. Dus ja, natuurlijk, al die minions gaan allemaal dood. Ik probeer nog om koningin te vragen. Maar die had ook best wel snel dood. Ik had die kanon daar vergeten. Het was een heel sterke kanon. Level 8 of 9 denk ik. Ik heb er ook gestoken. Echt heel sterk. Dus zelfs zij doet niks. En de minions, geen schijn van kans. Het was echt heel snel voorbij. In een paar seconden was het voorbij. En ik had bijna niks van buiten. Een paar elixir, maar dat maakt niks uit. Maar 33 schade en min 17 trofee. Dus dat deed echt heel veel pijn. Dus ja, ik hoop dat jullie deze leuk vonden. Kom ook even gezellig een toertje doen in mijn klein als ze u accepteren. Tussen heren onder top 3 van België. Hou kom een Up Bounty. Dan win ik en u samen veel gems. En ja, ik hoop dat jullie deze episode leuk vonden. Er waren er 2 in 1. Niet vergeten om te liken.
subscriben en jullie vrienden te brengen om de enige of een van de enige NL Clashers. Nee, ik maak maar lachen. Er zijn er veel, dus ja, veel geluk iedereen. En ik zie jullie in een volgende episode.